Om het model te bouwen moeten de onderdeeltjes uit de plankjes worden gehaald. De hulphoutjes en eventueel een onderlegger kunnen daarbij een rol spelen. Vooral bewegende, draaiende delen moeten goed glad worden gemaakt en van wax worden voorzien. Daarnaast is het belangrijk om steeds te controleren of het soepel beweegt. Symbolen op de pagina's laten zien waar je extra op moet letten. Dit symbool betekent dat het goed glad moet zijn. Het uitroepteken laat zien dat je extra op moet letten op montage of richting. Deze tandwielen betekenen dat je op moet letten dat het soepel beweegt. Soms is het juist beter om het draaisysteem even met rust te laten. Een enkele keer moet er iets gemeten worden. Dat geldt met name voor de elastieken die op de juiste lengte moeten worden afgeknipt. Soms moet er al of niet tijdelijk nog wat ruimte blijven tussen de verschillende plankjes. Er zijn ook reserveonderdeeltjes opgenomen in het pakket. Het is ook vaak handig om vooruit te kijken om te weten hoe het verder in elkaar steekt. De film volgt gewoon het instructieboek, maar is wel een versnelde weergave. Veel succes met het bouwen van de draak. We beginnen met de onderdelen van het lijf dat ook het bewegingssysteem gaat vormen. Daarom is het van belang dat ook de binnenkant van de rondjes goed glad wordt gemaakt. Hier moeten een aantal nokjes worden aangebracht die straks voor de verbinding zorgen. En dan komt het eerste deel van de vleugel. De ringetjes die erop zitten moeten natuurlijk glad zijn en het moet twee keer worden gemaakt. Dan met de dubbele ring op de juiste plek aan het eerste stuk verbinden. Dan kan aan de andere kant hetzelfde. En je kunt al een beetje voelen of de beweging goed loopt. Er komen een aantal aandrijvingsonderdelen. Even in de goede volgorde de onderdeeltjes erop. Alles keurig geschuurd en glad gemaakt. En dan moet erop gelet worden dat de kruisjes en de stippen op de juiste plek zitten. Datzelfde voor een tweede onderdeel dat net iets afwijkt. Een tweede plaatje, ook hier weer glad maken natuurlijk. Pas op, het is niet symmetrisch. Net op een andere manier geplaatst worden. Dan komen hier eerst de aandrijfsysteempjes in, met de tandwielen. Let erbij op de juiste plek dat de kruisjes tegenover elkaar staan. En dan komt het afdekplaatje daar overheen. Eerst zoeken naar de juiste verbinding en dan stevig aanduwen. Een paar ringetjes erop. Er komen ook wat tandwielen. Tandwielen ook even gecontroleerd op oneffenheden. En als het goed is, dan beweegt het. Er moet al een onderdeel gemaakt worden dat straks het opwindmechanisme gaat bewegen. Twee stukken tegen elkaar, een aantal ringen eroverheen. Stevig aangeschoven. En natuurlijk glad gemaakt. Het draaiblad kan erop en dan komt er nog een onderdeeltje dat er tijdelijk op komt. Moet er straks weer worden afgehaald. Dat past in het centrale gat. En daar moeten een paar stukjes overheen waarbij goed op de richting moet worden gelet. Deze veerwieltjes en dan komen de tandwielen eroverheen. En de binnenste tandwielen moeten wel op de juiste richting worden geplaatst. En ook hier weer even controle op de werking.
Er moet een asje worden gemaakt met twee tandwieltjes. En weer een nieuw plaatje met enkele verbindingsstukjes. Eerst het kleine asje met het tandwiel erin. Dat moet natuurlijk goed aansluiten op het andere tandwiel. En dan kan het plaatje eroverheen. Ook hier natuurlijk weer eerst voorzichtig zoeken naar een verbinding en dan stevig aanduwen. Een groot tandwiel met een afdekkeringetje. En opnieuw een plaatje wat moet aansluiten op de nokjes en het rondje. En nog maar weer even checken. Er moet nog zo'n klein asje worden gemaakt met twee tandwieltjes. En opnieuw een plaatje met een aantal verbindingstukjes, waarvan één aan de achterkant. Vervolgens een soort kogellager, die natuurlijk op allerlei manieren moet worden gecontroleerd, zodat het een en ander goed kan bewegen. De kogellager valt daar om de grote as, de opwindas, heen. En dan komen daar een aantal ringen in en om. Het kleine asje moet weer goed aansluiten op het tandwiel. En dan kan de volgende plaat erop. Opnieuw zoeken naar de juiste plek en de juiste verbinding. Er moet hier een bijzonder tandwieltje op, ook hier van belang natuurlijk om op de richting te letten. En dan kan het hulpstukje ertussenuit worden gehaald. Aan de onderkant komt een langer stuk wat straks voor de verbinding van het lijf zorgt. En dan gaan we een stukje maken van de rug. Met behulp van een aantal verbindingsstukjes worden de drie delen aan elkaar gemaakt. Het moet natuurlijk stevig in elkaar zitten. Een aantal onderdeeltjes die samen een hokje vormen waarin straks de elastieken kunnen. Moet goed stevig in elkaar zitten en natuurlijk in de juiste richting. Dan past dat op die onderste stang. Even stevig aandrukken dat het goed aansluit. En dan kan de rug erop. Er komt nog zo'n onderdeeltje wat daar tussenin moet. Maar er moeten eerst dan wat onderdeeltjes aan. Een asje met wat wieltjes. En een haakje wat straks de aan- en uitschakelaar gaat worden.
Dan moet dit onderdeeltje er voorzichtig ingedraaid worden in de juiste richting. Aansluiten op de verschillende onderdelen. Het schakelaartje op de juiste plek. En dan het schakelaartje eerst omhoog zetten, zodat het volgende onderdeel er ingedraaid kan worden. Even zoeken naar de juiste werkwijze. En het op zijn plek krijgen zonder dat onderdeeltjes verplaatsen of eruit vallen. Als het een keer op zijn plek zit, weer goed zoeken naar de verbindingsstukjes. Voortdurend controleren of de asjes op de juiste plek zitten, de tandwielen nog goed tegen elkaar lopen. En dan kun je door de schakelaar omhoog te zetten het deel bewegen en al een klein beetje draaien met de opwindknop om te zien of het functioneert. Er moet een elastiekje gemaakt worden aan de knop, de schakelaar. Met behulp van het hulphoutje kan het er doorheen getrokken worden. En aan de andere kant stevig vastgemaakt. En op die manier is de schakelaar verend. Dit onderdeel is het begin van de staart. Met een stevig borgstukje in elkaar worden gezet. En kan dan aangesloten worden op de nokjes achter op de draak. Met een aantal elastieken moet de motor worden gemaakt. Eerst het elastiek dubbel rollen en dan op de plekken worden vastgezet. Het is zaak om ze zo gelijkmatig mogelijk te plaatsen. En als dat klaar is, dan moeten ze aan de binnenkant op hun plek worden gezet. En ook met een borgboogje vastgemaakt. Even gepriegel om daartussen door te komen. Met behulp van een hulphoutje. Twee elastieken, dat wil zeggen één gedraaid elastiek. Naar voren trekken. Lastig om wel kracht te kunnen zetten, maar ondertussen niks bij de rest van het bouwwerk te breken. Eentje aan de voorkant vastgezet. Ik ga dan aan de andere kant, zodat de kracht wat verdeeld is. Naar voren trekken, om het haakje halen. En dat moet totaal natuurlijk 4 keer gebeuren. En als het klaar is, alles even heel goed checken of het op de juiste plek zit, of het goed vast zit, want als het op een later moment zomaar los schiet, is dat heel vervelend. Aan de zijkanten nog 2 stukjes. Verbindingen voor de poten straks. En dan gaan we verder met het bovendeel van de vleugel.
bindingstukjes aangemaakt worden. Wieltjes passen daar in het midden keurig in de gaten en dan moet dat met een afdekplaatje worden vastgezet. Zaak om het afdekplaatje zo te plaatsen dat het de beweging van de vleugelonderdelen niet stoort. En met behulp van een paar onderdeeltjes en wat wieltjes wordt een en ander aan elkaar verbonden. De afdekringetjes in de juiste richting erop. En dat is aan beide kanten natuurlijk gelukt. We kunnen nog weer even gaan checken wat er gebeurt. Het opwindmechanisme. En het functioneert prima, dan kunnen we verder. We gaan hier een beginnetje maken met het sta-gedeelte. Een bodemplaat. Onderaan onderdeeltjes op de juiste plek natuurlijk. Dan moet de eerste zijkant die we net gebouwd hebben erop eerst erin geschoven en dan opzij. Even wat kracht om het op de juiste plek te krijgen. Het andere deel hetzelfde, maar dan de andere kant op. Het eerste plaatje om het stevig vast te zetten. Een tweede plaatje gaat er eerst onderdoor en dan ook weer stevig vastgezet. En tenslotte komt er nog een onderdeeltje aan de achterkant. Zodat het echt een stevig geheel wordt. Met behulp van een verbindingstukje komt er nog een dwarsbalkje. En daar komen wat randjes op. De grote draagstangen, drie onderdelen die aan elkaar moeten worden vastgemaakt. Het middendeel kan er overheen geschoven worden. En dan kan de tweede zijkant vastgezet. Die kan daar alvast in de bodemplaat gelegd worden. Er moet een asje door en aan beide kanten een wieltje komen. Zodat de lange staande stang ook kan bewegen. Een sieronderdeel er overheen. En steeds stukje voor stukje zo aanduwen dat het stevig vast komt te zitten. Een elastiekje
Door gebruik te maken van een touwtje is het er wat makkelijker doorheen te werken. Aan één kant vastgemaakt, voorzichtig maar toch met enige kracht. Het touwtje met het elastiekje er doorheen trekken. En dan kan het touwtje er weer af. Onderaan de draak een verbindingsstukje. Daar past de staander overheen. En dan kan daar met behulp van een borgboogje het geheel stevig worden vastgezet. Het vervolg is het werken met zijn bek. De onderkaak. Alle onderdeeltjes even geschuurd en glad gemaakt, zodat het ook kan bewegen ten opzichte van de rest van het bouwwerk. Eerste zijkant, middenstuk en dan kan de bek erin. Eerst voor de nek een soort puzzelstukje en dan de tweede zijkant eroverheen. Op die manier blijft het allemaal beweegbaar. Voor de nek komen er nog een paar stukjes op de juiste manier in elkaar gezet. Past dat precies aan de kop? En dan gaan we verder en moeten er steeds een aantal handelingen worden verricht die op elkaar lijken. En die ervoor zorgen dat de nek ook een beweegbaar geheel is. Eerst een verbindingsstuk, dan weer een stukje met een soort puzzeluiteinde. Een afdekplaatje. En een tweede borgpen die ervoor zorgt dat het stevig vastzit. Nog een boogje eroverheen. Eenzelfde soort werkwijze. Verbindingspennetjes aan de zijkant. Een onderdeeltje met een soort puzzelverbinding. Een afdekplaatje. Het tweede verbindingsstuk en een boogje om het geheel weer goed vast te zetten. Dat moet een aantal keren gebeuren. En dan kan het aan het lijf worden vastgemaakt met de laatste verbindingsstukjes. Aan de zijkanten komen nog wat afdekringetjes en afdekplaatjes. En met een boogje wordt het allemaal nog eens stevig vastgezet. Echt even goed doorgedrukt worden. Het eindstukje van de staart ook hier een verbinding van drie stukken waarbij het middendeel beweegbaar is steeds geborgd met een boogje.
en steeds ongeveer dezelfde procedure. En vooral het plaatsen van het boogje kost soms even wat moeite en wat kracht. Het moet echt even helemaal doorgeduwd worden. Inmiddels wordt het al een hele staart. En dan kan op bladzij 27 het laatste stukje worden vastgemaakt aan het lijf. De staart komt daar tussen. En met behulp van het afdekplaatje wordt het geheel weer vastgezet. Nog een boog eroverheen. En dan kunnen we weer even gaan checken of alles goed functioneert voordat we verder gaan met de volgende stap. We gaan aan de gang met het voorpootje. Een groot aantal kleine onderdeeltjes die in elkaar moeten passen. En ook hier geldt dat rondjes glad moeten zijn en in elkaar moeten passen, zodat het allemaal goed beweegt. Een stangetje op de juiste manier erin en dan een afdekplaatje. Ook weer zoeken dat het stevig in elkaar zit, maar toch kan blijven bewegen. Weer een boogje om het te borgen. Hetzelfde soort systeem met een middenplaatje wat erin past en een afdekplaatje waardoor het goed in elkaar zit en toch kan bewegen. Opnieuw een borgboogje en dan nog de klauwtjes. Het klauwtje eraan. Het afdekplaatje. En dan is dat ook beweegbaar. Nu is het de kunst om op de juiste manier de lange stang er doorheen te halen. En dan verbinding te zoeken met drie punten. Het is de middelste grote as, maar er zitten nog twee verbindingstukjes achter waar je even goed op moet letten. Er moeten een paar ringetjes ingeduwd worden, zodat het geheel goed kan draaien. En daarmee is het voorpootje klaar en kunnen we verder met de achterkant. Daar moeten twee stukjes worden geplaatst.
en dan een paar onderdelen met elkaar verbonden met lange nokken eruit. Die komen daar op dat achterpootje en dan moet er vanaf de achterkant een afdekplaatje komen. Gepruts om daar tussendoor te werken zonder ergens wat af te breken. Een stuk wat daar doorheen komt en dan komt daar weer een verlenging van dat stuk. Goed geborgd. En dan kunnen ook hier wat ringen worden ingeduwd. En in dit geval een afdekring eroverheen. Ook hier komt een klauwtje. De ene zijkant, het middendeel, vastzetten aan het pootje en dan het afsluitende stukje waardoor het één geheel wordt. De volgende bladzijde gaan we eigenlijk ongeveer hetzelfde doen voor de andere kant. Onderdelen goed bij elkaar laten passen, het stangetje in de juiste richting erop, afdekplaatje en natuurlijk weer borgen. Een tweede deeltje. Dat past bij het eerder gebouwde. Nog een stangetje op de juiste plek. En dan het afdekstukje. Borgen. Het klauwtje. Eerst weer verbinden en dan het andere zijkantje erop waardoor het stevig vast zit. Ook hier eerst door de gleuf halen, een slag draaien en letten op de verschillende verbindingspunten. Niet alleen de grote as, maar er zitten nog wat kleine stukjes in die daar vast moeten komen. En dan kunnen daar de ringetjes op. Ook hier een achterpoot. Twee stukken onder elkaar. Een soort dijbeen. Die past daar keurig op. En dan moet aan de achterkant weer het plaatje komen. Een verbindingsstukje, een middenstukje en de tweede zijkant. Het geheel weer geborgd.
tot slot het klauwtje. Een lastig onderdeel met een touwtje. Die moet via de juiste route langs de nek worden gebracht. Ik heb daarvoor af en toe gebruik gemaakt van een verbogen paperclip om hem ergens tussendoor te halen of om naar de juiste plek te leiden. Hij moet daar langs de nek en dan door het gaatje bij de kop aan de andere kant komen. Aan de andere kant een soortgelijke route weer terug. Hij moet daar naar beneden en dan onder het randje wat daar zit langs weer naar boven. In dit geval gebruik ik daarvoor dat gebogen paperclipje. En nu is het zaak om aan één kant stevig vast te maken. De vleugelstukken in de juiste positie te zetten en dan de kop omhoog en dat stevig aantrekken zodat het touwtje de kop ook meeneemt. En aan het eind kan de rest van het touwtje afgeknipt worden en je ziet dat de kop ook mee gaat bewegen. Met behulp van wat haakjes worden de poten verbonden met de vleugels, zodat ook straks de poten mee gaan bewegen. Moet natuurlijk aan beide kanten. En als we hem nu gaan opwinden, zie je dat ook de poten meegaan. Aan de uiteinden van de vleugels komen nog onderdelen om het te verlengen en dan kunnen daar de papieren vleugels overheen. Ik heb de nokjes eerst heel voorzichtig een stukje vastgezet zodat ze de juiste plek hebben. En pas in tweede instantie heel stevig aangeduwd. Aan de andere kant hetzelfde natuurlijk. Met een elastiekje dat ik middels een touwtje er doorheen haal, worden de vleugels verend gemaakt aan elkaar.
En dan is de draak in feite klaar. Door de schakelaar omhoog te zetten, kan die opgewonden worden. De schakelaar naar beneden en hij draait. En je kunt de staander eraf halen en met behulp van een touwtje er een vliegende draak van maken. Hij doet het prachtig en pas op, hij ziet er griezelig uit.